bos met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Och, ik nog een protteke bier. Koninghert. Ja? Riet eens wat ik voel, ha? Is het wat deftigs? Nou en of. Het is... Jild! Oh. Jild! Oh, dat hast du goed voen, Harry, met die speurende hazen-egen. Jild. Ik ga voeten dadelijk naar de winkel ta. Oh. Nou, het wordt al tjuster, hè. Ik denk dat de winkel al dicht is, Harry. Nou, dan eerst nog maar een nachtje sliepen dus. Ja. Wat zoest al je keepje kennen voor dit Jild? Nou, ik denk wel een chocoladegebakje. Of misschien wel twee. Of een hele grote chocoladetaart. Ja, of misschien wel een nieuwe koningsstoel. Ja. Of zodat het joerwijze tingst. Oh, nee, dat kan makkelijk. Maar ik weet nog wat volle mooiers. Oh. Een auto. Ja. Een auto, ja. Oh, dat is correct wat past bij een belangrijke koning zoals ik. Ja. En bij een hazen vanzelfs, hè? Ja, hè? Ja, hè? Oh, let op. Maar... Nou ja. Ziekje. Hier, nee. Ziekje. Hier, nee, ziekje. Oh, ja. Tada. En dan ben ik de chauffeur. Wat Harry nou weer van plan is. Huh? Ho. Dat het wel even duidelijk is dat ik aan het stuur zit, hè? Nee. Ja. Ik ga het Jild voen, maar mijn speurende hazen-egen. Ja. Dus ik mag sturen. Maar ik ben de koning en de baas van het hele bos. Ja, maar koninghert, jou moet er toch wuiven en zwaaien? Ja. Dan kunnen jou net tegelijk sturen, hè? Oh, nee? Oh, let op. Ziekje. Nee, ziekje. Hier, nee. Oh ja, het laat. Hier. Oh, ja. En dan is dit het stuur. Oh, en dan moeten jou wuiven en zwaaien, koninghert. Wat? Ja, joh, we staan al je besten aan de kant van de dik. Zag je jou wel? Oh, ja. Zwaaien naar links, hè? Dag, mol. Ja. Zwaaien naar rechts. Ja. Dag, stikkelbaren. Zwaaien omheeg. Dag, vogels. Zwieren en zwaaien. Wuiven en draaien. Links in de molen. Pas op van de drollen. Welke drollen? Die drollen dus. Oh ja. Ja. Oh, koninghert. Ja, jongen. Wie het al vers maar mooi. Ja, dan zitten we nou in een echte gele auto. Zo geel als een banaan. Oh ja. Ja, maar de auto die wij keepje is reed, Harry. Maar geel is mijn lievelingskleur. Ja, maar reed zit beter bij mijn mantel, ja? Hè? Maar ik heb het Jild voen. Nou. Maar mijn speurende haas egen. Ja, maar... En ik ben de koning
koning en de baas van het hele bosk, ja? Nou, dan ga ik schrijven. Kijk, ik. Hé, jakkes. Ik vind er niet aan. Ruzie met de koning. Hé, jakkes. Ik vind er niet aan. Ruzie mee, Harry. Maar ik vind dat Jilt, dat is van mij. Dat ha ik voen. Maar mijn speurende hazen egen. Het weer zakgezellig van de jongen. In een auto. Tegen een auto weer. En... Tja. Harry had tot Jilt voen vanzelfs, hè? Ja. Nou ja. Harry, een auto zo geel als een banaan is misschien best wel mooi bij een rede koningsmantel. Harry? Harry? Harry is al naar de winkel, zeker. Oh, ik ben benijd waar hij mij thuis komt, Jer. Reet of giel, of giel of reet. Hoi. En waar is de auto? De auto wie vissen te duur. Vissen te duur? Heden, hitskes, harre krammelen. Zorg eens wat ik keepje goe. Oh, een chocoladegebakje. Ja, dat is wel pech, ja. Maar ik wil geluk, ja. Nou hebben wij wat voor onderwijs, hè? Ja, zeker. Voor onderwijs. Ja, onderwijs, ja. Nou, kom op, chauffeur. Hè? Meid je een autoritje. Kom op, jongen. Huh? Ja, kom. Oh, ja. Ja. Zijn zuster, wist toch wel? Ja. Nou. Oh ja, de pet even op. Oh, ja. Mr. Clever, dat tel ik. Oh, ja. Oh, ja. 1, 2, 3. Zwieren en zwaaien. Zwaaien en draaien. In de molen en pas op, vader draaien. Oh, ja, leuk, Harry, mooie als ruziemeisje, nou. Komt er nog een keer, hè? Zwieren en zwaaien, wuiven en draaien. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.